Oh. Ster TV. Goedendag mensen, welkom bij de eerste Ster TV van 2021. En ja, we zijn alweer los, we kennen het zo volle, het is wat dreig met de lockdown en alles. Maar achter de schermen zijn we nog vol met van alles doende. Dus die film Ster, die komt dit hier nog in de bioscoop. En ik wil even zeggen trouwens, mensen, de beste wensen. Auw, wat domme! Nee. Wat is dit? Oh, Ster TV. Leuk dat jullie binnen. De beste reis van 2021. Hoi. Meneer de Alienuit, hè? Vervolgens... Mensen volle lok en zijn van 2021 en dit wordt een prachtig hier. Hoi. Lekker in, jongen. Gelukkig nieuwjaar allemaal! Meisje, volle lok en zijn er. Hey meisje, de beste wezen van 2021. Hoi, beste sjoggers van Ster TV. Zoals je hem sjuggen, ben ik drokdwaande met de film. Toch wil ik je hem even een mooi en vooral zoen 2021 dan wensen. Hey, hoi alweer. Ik namens mij, Jorrit, de cameraman van Ster. De beste wensen. Hoi iedereen, Rico hier van Ster TV. Ik wil hem even de beste wensen, taalwensen, voor dit jaar 2021. Lever wat van mij zien. Hallo beste mensen, ik ben Tamara van Ster TV. Hetzelfde als iedereen hier wil ik jullie een geweldig nieuwjaar wensen en beste wensen.